Na de bevrijding, op 18 oktober 1944, werd Venray onverwacht toch nog een frontstad. Waardoor iedereen, alhoewel bevrijd, moest evacueren naar veilig gelegen gebieden achter het front. Ook de inwoners van de Venrayse inrichtingen en de burgers die daar in de kelder zaten, iedereen moest vertrekken. Een van de toenmalige vertrek- en verzamelplaatsen was hier bij het toenmalige ziekenhuis. Van hieruit werden de mensen met Engelse legertrucks vervoerd naar veilige gebieden. Maar heel veel mensen gingen ook zelf op zoek naar een veilig onderkomen bij familie, vrienden of kennissen in bevrijd gebied. In deze uitzending van Venray van toen vertellen evacuees hun doordringende en emotionele verhaal met hun belevenissen uit deze moeilijke tijd. Een bevrijding zonder feest. Ja, dat is de grootste contrasttoestand die je kon verwachten, kon je meemaken, hè? Kon indenken. Bevrijd zijn, dan ben je feest vieren en dat heb je later gezien in de steden van Nederland. Toen daar de hongerwinter voorbij was, hoe daar de mensen aan het hossen en aan het zingen waren en aan het dansen. Dat hebben wij niet gehad. Wij waren gewoon een verslagen kudde die wel van binnen het fijne gevoel van bevrijding hadden, maar door de leefomstandigheden eigenlijk zo ontzettend uit elkaar gehutseld waren, dat daar eigenlijk weinig van is gebleken. En vooral omdat toen het bericht kwam, en dat was zo logisch als maar kan, hier kun je niet blijven wonen. We waren niet bevrijd, wij voelden ons een beetje bevrijd, want nou is er gang, nou komen die Engelsen, nou zullen we wel gauw vrij zijn. Maar dat was niet zo gemakkelijk. De bedoeling was dat wij richting Deurne zouden gaan. Mijn vader en ik, we zouden dan met de fiets gaan. En we mochten dan van tevoren een klein beetje een kwartier maken, noemen ze dat. We dachten dat hij dus dan met een vrachtwagen, maar die vrachtwagen die kwam ook niet. En toen is mijn moeder en mijn twee zussen en een broer, dus zijn dus per kruiwagen, er weer van alles op de kruiwagen gesjouwd, richting Deurne. Het ondergoed en alles wat we nodig hadden voor de mensen, wat dus de eerste dingen, hulp. En dat moesten we dan meebrengen en bij de laan vooraan bij de entree, daar stonden die auto's klaar. En die waren getekend, die auto's, dus 1, 2, 3 en 4 geloof ik. En daar moesten we dus in. En dat waren die vrachtwagens met die ijzeren bogen en dan daar canvas overheen. Nou, dat ging goed. En dan op houten blosse banken zaten erin. Dus wij erin en dan met de patiënten een paar verpleegsters erbij en een zuster erbij. Dus allemaal goed verdeeld. En zo goed lief had dat allemaal goed georganiseerd met die kolonel. Die ging steeds gewoon kijken of het wel goed was. En op een gegeven moment kregen we door weer zo'n aanval van die Duitsers uit dingen. Die schoten dwars door de canvas heen en wij zaten erin. Wat deden nou die Engelsen? Die gingen onder die auto liggen en wij zaten daar bovenin en wij schelden. Potverdomme nog toe, die gaan onder de dingen liggen en wij zitten hier. Hè? Dus we hebben een verschrikkelijke angst gehad. Dus we hebben gewoon in een overgedien hebben we vuur in de kamer eraf gehaald. En die ging nog. En daar hebben we dus, ik geloof dat we 3 pakken hadden, hebben we een beetje verdeeld. En touwdrum en zo hebben we ons spulletjes metgenomen. En we mogen niet meer thuis komen. En toen zien we, ja, moesten we daar overlopen. Dan zien we te voet tegengaan met de kinderwagen. Dat stuk spek, dan denk ik mee, dat stuk spek, dat noem ik met. Ja, je wist niet waar je morgen kwam. Tot ongeveer op een nachtegaal, daar was het, kon er niet meer verder, want de weg was totaal kapot en met een kruiwagen. Dat ging ook niet, hoorde ik van later. Toen moesten we met de kar naar de Meersensweg wandelen. Bij de bioscoop, dat was een groot gat in de weg, daar kiepte de kar op. Dus daar hebben we nog allemaal moeten laaien weer. Toen weer verder. En toen moesten we lang wachten door bij het ziekenhuis. Dat weet ik, want we een tijd wachten voordat er alles is geregeld was. En die heeft gezorgd dat we geëvacueerd werden. En die heeft contact opgezocht met de Karel 1 fabrieken in Eindhoven. Dus de sigarenfabriek. En daar mochten we dus die ruimtes allemaal hebben.
En een gedeelte naar Woensel, de Rijkspsychiatrische inrichting, daar konden dus een gedeelte naartoe. En dan hadden wij contact opgezocht met België. En daarbij hadden wij ook een psychiatrisch ziekenhuis in Lovenjoul. En daar mochten ze dan ook naartoe. En in Boekel, bij de broeders, penitenten, daar zijn ook patiënten naartoe gegaan. En toen begon ik al te zeggen van, waar moeten we nou heen? Waar moeten we straks nou slopen? Waar moeten we straks nou naar huis toe? En we hebben niks. En ja, ze is vader, daar kun je wel allemaal meggen. En daar bukten we samen in. Ja. En toen zijn we in Sint-Anne gekomen, 2 nachten. Daar hebben we op de kolen geslopen. We hadden weer met heel veel tegelijk geschoten. En toen waren we er net en ik schrissen met de kinderen waren er in de graaf, dat bij de Neemeulen. En wie staat stil was, en toen weer op Loerden. Maar dat was ook verschrikkelijk als je dan van Verreij naar Overloon, als je dan alles zag kapot. Op de Verreidse weg, daar lagen de lijken allemaal nog langs de weg. Die waren nog niet begraven. Nou, dat was een verschrikkelijk gezicht. Oh, echt. Dat is iets heb je nog nooit meegemaakt. En als je dat dan zoiets ziet, dat blijft wel bij je, hoor. En toen in Overloon aankwamen, als je dan ziet dat alles kapot is, hè. We waren nog maar kinderen, maar toch had het me daar heel hard aangegrepen. De pastoor van Overloon zat ook bij ons op de wagen. En toen kwamen we door de Overloon en bij de vers, daar eigenlijk het hardst gevochten was, daar zagen we al die soldaten, die dode soldaten, en die waren opgestapeld als brandhout. Ja, toen zijn we in Overloon gestopt en toen mochten we allemaal van de wagen af. En toen was er bij Tien Jans, zijn huis, dat stond er nog, zo'n beetje. En daar hebben we toen boterhammen gekregen. En toen die weer terugkwam, toen zijn we toch weer op de militaire wagens gemoeten. En toen hebben ze ons gebracht naar, ja, ik meen altijd Liesel, het kamp in Liesel. Daar zijn we geweest, een paar nachten gebleven, of een nacht, dat durf ik niet te zeggen. En daar werden we allemaal ingespoten voor de luizen en voor de schurf die heel veel mensen hadden. Maar dan moet ik zeggen, dat geluk, ondanks dat je niet kon wassen en geen schoon ondergoed, hebben wij geen luizen en geen schurft gehad. Nou, dat is zo wonderlijk, want 9 van de 10 mensen hadden luizen of schurft. Want dat was iets heel vies, hè? En erg. Maar ja, in Venray was ook een spookstad, dus bij het lyceum er tegenover, Paterskerk, daar werden we naar binnen geloodst. En daar moesten we een stoel blijven en toen was de lopen afgelopen. En toen zien we via die grote straat, waar die in de chaos was, waar amper dukkers lopen, laat staan rijden, zien we via de Hofstraat naar Sint-Anna. En daar hebben ze ons op legerwagens geladen. En dan ging het richting de Meijerij. We hadden niets dan hetgene wat je toevallig die morgen aan had. En verder geen pyjama, helemaal niks. Je was echt wat je noemt ontredderd en verslagen. Hè. En ik denk ook dat we bepaald niet fris hebben geroken, want ze wisten natuurlijk dat dit heel gevaarlijk kon zijn voor besmettelijke zaken. En toen hebben we dus allemaal die vreselijke ondervinding gehad. Ja, dat is een vernedering van hier tot Gunder, dat je daar allemaal even ingespoten wordt, hè, met die anti-scabies-poeder. Die geur, dat is heel typisch, die ruik ik eigenlijk nu nog, hè, na zoveel jaren. Hè. Toen zijn we op deuren aangegaan, omdat 2 mensen daarbij een tante van mij intrek te nemen. En toen was die afgebrand. De chauffeur zei, ja, dan gaan we verder. We zullen toch een plaats voor jullie moeten zoeken. En toen ging hij er op de merend en die pakte grootmoeder met zijn vader te helpen dan eraf. En ze hadden ze er midden op de merend neer. Weer er allemaal af. Alle 11. En Keizer Karel op neer, maar Snelly. En toen schreeuwde ze vader. Toen viel de kiep af en toen kreeg ik te woord. Echt wel. Toen zei hij, nou weet ik het niet meer. Toen we in Deurne aankwamen,
We hebben allemaal naar het gemeentehuis gebracht en dan hadden ze, ik hoorde de lang koffietoffels klaarstaan en lekkere boterhammen en we hebben dan zeggen, bijna ziek gegeten. En toen ze allemaal wat gehad hadden, toen moesten we weer verder op de wagens. En zijn we naar Zommeren gebracht zien. Maar mijn vader en moeder zeiden, we kunnen niet meer verder gaan, dan hebben we dooien. Dan kregen we dooien in de familie, want de baby's waren heel zwak. En dan een paar van de kinderen, die waren ook helemaal niet goed. En moeder was ziek en toen zei ik ga niet verder meer, dan schiet me maar dood. Toen hebben ze de kindjes helemaal naar het ziekenhuis gebracht. En Piet wisten we nog niet waar hij was. En toen is mijn oom gekomen en die heeft ons met naar Melis genomen. En toen werden we dus met die kruiwagen naar de Sint-Jozef-parochie. En dat zien zeker nog zeker 5 kilometer. En die kwamen dan s'avonds toch vermoeid en wel en hongerig op die boerderij aan. En er was bleef niks over dan een lege kippenkooi. En die stond nog vol rommel. En er staat nog zeker 10 centimeter kippenmest in. En we hebben dus, mijn vader en ik en nog wat neven en nog wat familieleden, die hennenkooi leeggemaakt, dat mest eruit. Met het stonk even goed als een notter. En daar werd wat stro ingedragen en een zeil over dat stro. En dat was verblijf. Ja, toen was we duurde weg. Ja, dan was Wils gezeten, was vaak maar een opvangding van daaruit willen ze. Er kwamen schiepen alles onze bijeen. Van daaruit willen ze. Ja, wel een aantal plaatsen. En daar hebben we hier bij gezeten. Ja, die mensen doen we lelijk. Maar die vrouw die zei direct, kom maar binnen. We hebben niks voor te slapen. Ja, we moesten dan uit het hui, naar de schelf. Dat vond ik verschrikkelijk toe. En die kinderen die sliepen allemaal, die waren heel moe van dat show. Maar ik durfde niet, ik durfde echt niet goed te liggen zo bij. Ik was zo bang van muizen. Maar die hadden er even ook zo gedierd, dat was verschrikkelijk. En toen kregen we zo'n opkelder, die kregen we voor onszelf toegewezen. Het was zoals je dat nog wel eens vaker ziet op televisie. In die andere vreemde landen was er dus misschien een pummel dekens of iets vluchten. Zo vluchten we dus uit Deurne weg. Mijn oom wist al te vertellen dat hij dus in Aalriks terecht zou komen in een leegstaande boerderij. Die jongens die kwamen dan ons helpen en daar hebben we dan wat van een schoteltje of een bordje of een stoel van geleend. En met de woorden, als je zwart tekort komt, komt u maar. Dus ja, dat was tegen een dove man zo gezegd. En bij de eerste boer, daar ging mijn vaders naartoe. En die ging eens vragen om een kool. Dus voor je kool, die stond er dat er nog zat. En toen vroeg mijn vader toch wat die kostte. En een riksdaler. Nou, we vonden dat verschrikkelijk veel, dus. Met geld konden de mensen, zeker in dit gebied, konden wel wat kopen. Misschien wel zwart, zeg maar, bij de boeren. Of iemand die een varken geslacht had, zwart geslacht had. Of een rund. Als mensen in nood zijn, dan zijn er toch niet veel mensen die hulp weigeren. Vooral in die oorlog. Dat heeft een stuk samenwerkings, zeg maar, een stuk solidariteit vergroot, die oorlog. Naar de hand werd het wel wat minder, want dan maakten ze ruzie met elkaar over kleinigheden. Maar in het begin was iedereen genegen en die was ook veel te blij dat hij kon blijven zitten. Die kon beter iemand opnemen als dat ze zelf weg moesten. Buiten was een put, daar moesten dus het water uitputten, daar hing een emmer in. En daar stond nog een schuurtje op de lange kant en dat was de wc. Dat was de hygiëne, dus waar ik het net over had. Dus, maar ze durfden er bijna niet in, want het barstte er van ratten. Het was toch een verschrikkelijke situatie. Het was, dat je denkt, waar zijn we terechtgekomen? Maar mijn vader meende dat die heers huurde bij ons, maar we zaten heersen bij Eindhoven.
Ik kreeg nog zo'n soort hemd van die een of ander, dat was hemd en een box aan hen. Ondergoed, want we waren natuurlijk, dat ondergoed van hen, ja dat kost net zo goed wegsmieten, want dat hadden 6 weken aangehad, zat vol luis en rotzooi en het was misschien wel zo rot, maar ik had niks anders. En toen kwam we terecht bij 2 ja, welgestelde dames, toch dat waren, want die en die hadden al Gries gehoord, dus in mijn ogen was het een oudere dame, maar ze zal misschien nog niet zo oud zijn geweest. We hadden zelf niet het besef hoe smerig en voelen we zijn geweest, maar als je ziet wat wij die een dag meegemaakt hebben en onder welke omstandigheden, dan moeten wij er geweldig smerig uitgezien hebben, dat kan niet anders. Daar hebben we eerst alle 8 weken, die eerste 8, allemaal bijeen gezeten. Ik ook. Wij met de 8e oudste hoor. Maar toen waren die dat moe. Ze kosten ze niet meer allemaal te eten geven en ja, ze kregen er niks voor, maar dat was wel zo. Ja, goede rode duur. En toen is dat gekomen dat mijn tante in de bres sprong voor die anderen te verdelen. En dat ging toen toch redelijk goed. Maar ja, dan moest ik moest daar blijven, weet je wel. Ik moest werken. Trubbers, die waren er zeker. Wat vaak ging over vergoedingen die de man of die het gezin kreeg wat geëvacueerd was, of het gezin wat de evacuatie aanbood. En ook over ja, wat moesten ze betalen voor het eten, ja dan nee. En dat waren altijd toch hele moeilijke dingen. En daar kwamen ze maar mee op het bureau. En dan werd er altijd gezegd, ja dit zijn onze richtlijnen. En dan moeten jullie samen uitvechten, daar kunnen wij verder niks aan doen. Ze hebben ons een beetje uitgebuit. Tenminste, dat probeerden ze, maar ik kan me nog herinneren dat we dus op een avond tussen Piet en ik wisten die plak ook te staan, dat we er s'avonds in het donker ook eens een paar fooiekolen hebben afgedaan. Dus toen waren ze niet duur. Toen kwamen wij aan bij de boerderij op de Oorschotse dijk. En toen achter aan de deur geklopt en toen kwam die mevrouw. En die kwam de deur openmaken, die zei, nee, ja, wij zijn evacueerd, we moesten hier ondergebracht worden, zei mijn vader. Maar toen zei mevrouw, nee, wij willen alleen maar een gezin met grote kinderen die hier kunnen helpen op de boerderij. En niet met kleine kinderen. Nou, dat was een verschrikkelijk iets als je daar in de avond, het was hartstikke donker, koud. En dan de vader en de moeder met 9 kleine kinderen en een zieke vrouw. Ik heb mijn vader nooit zien huilen, maar toen had hij flink gehuild. Maar ja, daar trok die mevrouw zich niks van aan. Maar mijn vader bleef het een beetje vasthouden. En toen hoorde de boer dat. De boer was op stal. En die hoorde iets en die kwam. En toen zei hij, nou, dat ze maar slapen op de kalverstal. Ik heb de kalverstal eens leeg. En die had 1 pak strooi, die boer, in huis. 1 pak. Zo'n groot pak. En dat werd uit elkaar gestrooid. En daar zijn we toch 's nachts geslapen. We kregen bij de leerlooierij we per 2 personen 1 grote baalzak mee. En dan zijn we met de kleren aan, de kleinste bij mij en zo ging dat verder bij ons, in de zak gekropen. En toen hebben we daar zo geslapen. Maar dat was verschrikkelijk. Maar we waren binnen. De boer kwam en dat was een goed mens, was een hele goede mens. Die kwam zeggen, we mochten de achterkeuken gebruiken. Er stond een fornuis, een paar stoelen en een tafel. En van de boer kregen we, ja stiekem, want dat mocht de vrouw niet weten, 4 liter melk. Elke keer, 's morgens en 's avonds kregen we 4 liter melk. Dus daar was mijn moeder al heel blij mee. Uiteindelijk hebben we zelf van alles gaan kopen, rondom aardappelen en zo. Wat we konden, want ja, ik had eigenlijk ook geen geld. Maar die mensen moesten ons onderhouden, want die beurden daar evacueergeld voor. Maar naarmate die bevrijding langer, de officiële bevrijding langer duurde, of ze langer geëvacueerd, werden de verhoudingen niet beter erop. Want de slachtoffers, de evacuees, voelden zich geweldig slachtoffer, want die hadden niks meer. Ze zeggen, jullie hebben goed praat, maar wij hebben niks meer. Vooral de ouderen die het ontzettend moeilijk gehad hebben daarmee. Want ze gingen toch huis en hart verlaten, zeg maar, om het zo te zeggen. En je wist niet wat er zou gebeuren en hoe het vindt als je terugkomt.